Dames en heren, wij zijn dus de Oranje Houtzagerij. We zullen er van meet af aan de aandacht op willen vestigen dat we een contrabassist bij hebben die liedjes nog nooit gespeeld heeft. Dus geef die man een beetje krediet, de Nicola. We zouden de dag willen beginnen met een liedje geschreven door niemand minder dan vader Abraham. En dat komt, vader Abraham die heeft een baby. En dat is een hele intelligente baby. Toen die baby een maand en een half was, normaal, zo'n baby die ligt in een wieg. Maar die baby, ook al was hij nog maar een maand en een half, die lag onder die wieg. Die was namelijk bezig die wieltjes te repareren. Daarover gaat deze song, tenminste, als jullie gestemd staan. Dit statief hebben wij aangeraakt en nu mogen jullie dat allemaal aanraken. Dat brengt geluk. Een kind zonder moeder is als een vaas zonder bloem. Het is eenzaam, stil. Zonder moeder is als een vaas zonder bloemen. Een moeder is voor een kind nummer één. Als een kind je slapen gaat, mami is er niet die met het praat, dan weent het zacht. Soms heel de nacht om haar. Een moeder kijkt, een moeder lacht. Een kind is blij de hele nacht. Ze vormen samen een paar. Allemaal! Een kind zonder moeder is als een vaas zonder bloemen. Het is eenzaam, stil en alleen. Kind zonder moeder is als een vaas zonder bloemen. Een moeder is voor een kind nummer één. Zoals jullie allemaal weten, wordt onze kleine Antwerpse stad al enkele maanden lang geterroriseerd door verschrikkelijke jeugdbendes. Bandieten, mannetjes van een jaar of 14 die de lijst naar binnen wandelen. Of de Aldi, ik zal het zo zeggen dat je weet waar ik het over heb. Die de Aldi naar binnen wandelen met een revolver en die zeggen: kom maar, al die preparé hier, al die salami hier. En als je die niet meteen geeft, die kassierster dood tegen de grond. Zo is er onlangs in Antwerpen een bende opgerold, namelijk de bende van een gastje van 14. En die luisterde naar de bijnaam, kereltje van 14, en iedereen noemde die de Dikke. Dat is een kereltje van 14, nu zit hij in de Begijnenstraat. En iedereen zegt, die Dikke die moet op het schavot. Wij willen bloed zien. Maar wij van de Oranje Houtzagerij, wij zeggen, zelfs de Dikke moet vergiffenis krijgen, want dat was een kind zonder moeder. En daarom moeten jullie allemaal meezingen uit volle borst het refrein. Allemaal! Een kind zonder moeder is als een vaas zonder bloemen. Het is eenzaam, stil en alleen. Een kind zonder moeder is als een vaas zonder bloemen. Moeder is voor de kinderen. Moeder is voor een kind nummer 1.
laatste keer allemaal uit volle borst of wij gaan terug naar huis. Kind zonder moeder is als een vaas zonder bloemen. Dus zijn dan stil alleen. Zijn zaam, stil en alleen. En alleen, ik heb niet wat tot vertoon. Zonder bloemen, een moeder is voor een kind. Moeder is voor een kind. Gregory Fratter. Nogmaals even zeggen, onze contrabassist die had dat liedje nog nooit gespeeld en die doet dat uit de losse pols. Die eerste strofe dat trok op niks, maar daarna zet hij erin. Dus het leven is maar een roetsbaan, ook voor die kerel. Woo! Ook even een applaus voor onze accordeoniste Lady Angelina, dames en heren. Ze is er... Normaal zingt zij ook, maar ze is haar stem volledig kwijt. Ze heeft haar amandel laten trekken van de middag. Toen ik thuis kwam was jouw deur voor mij op slot en je deed of je niks had gehoord. Nu zeg je mijn lief, het slot was kapot. Nu zeg je kom binnen, loop door. Maar ik ben nu bang dat ik stoor. Je loopt tegen mij alsof ik een kind was. Ik geloof dat je dacht dat ik helemaal blind was, ik schat. Denk nu echt dat je me aan kan? Wel, schat, je bent heel wat van plan dan. Toen ik thuis kwam, was er geen broek meer in de kast. En je zei, ik kan niks voor je doen. Nu heb je zelfs je ringen verpatst. En kom je me vragen op poen. Je bent zeker vergeten van toen. Je loog tegen mij alsof ik een kind was. Ik geloof dat je dacht dat ik helemaal blind was. Hey, schat, denk je echt dat je me aan kan? Wel, schat, je bent heel wat van plan dan. Nu allemaal jullie aanstekers zo houden en dan kunnen jullie lekker het kot in de fik steken. Bruggetje! Je bent nu jezelf niet, je hebt last van verdriet. En je zegt dat je toch van me houdt. Je zegt je bent toch nog mijn vrouw. Maar je liet me mooi staan in de kou. Was weer al een goeie break, Nicolas. En van de beste bassisten die we ooit in de Oranje Houtzakkerij hebben gehad. Dat was een griet met ongelooflijk dikke tieten. Als hij binnenkwam, dat was precies of hij omsingelde nu. Die was echt overal. Ik zal het zo zeggen, als hij er een BH uit deed, dat was precies of er vielen twee parachutisten in hun hof. Ze zeggen altijd, Vitaanski, hoe komt dat in uw verhalen over tieten, memmen, tepels, borsties en obsessie of hoe zit dat? En dan moet ik altijd eerlijk antwoorden. Ten eerste, ja, dat is een obsessie. Maar ten tweede, als je het lollig wilt vertellen, moet je zien dat dat een pointe heeft. Als je het vertelt over tieten, er haalt ineens twee pointes. Kunnen de mensen twee keer lachen? Toen ik thuis kwam, was er geen plaats meer in je bed. En je zei... Ach, slaap jij maar op de bank. Niet te hard, Chris. Nu heb je je vriend uit je kamer gezet. En ik mix mijn lievelingsdrank. Maar ik denk dat ik dit keer bedank. Allemaal samen met de aansteker. Je loog tegen mij alsof ik een kind was. Ik geloof dat je dacht dat ik helemaal blind was. Hey, schat, denk je echt dat je me aan kan? Kijk naar die man. Schat, je bent heel wat van plan dan. Laatste keer. Je loog tegen mij alsof ik een kind was. Ik geloof dat je dacht dat ik helemaal blind was. Hey, schat,
denk je echt dat je me aan kan? Wel schat, je bent heel wat van plan dan. Van plan dan, van plan dan, van plan dan, van plan dan. Van plan dan, dat zo'n plaat die blijft hangen. Van plan dan, iemand zet die plaat af. Van plan dan, iemand zet die plaat af. Van plan dan. Dank jullie wel. Dank jullie wel. We zijn ongewoon goed in vorm. Dat zou waarschijnlijk willen zeggen dat we straks nog stage diven. Dat we speciaal voor jullie nog gaan stage diven.